Ik zit hier om meer te leren van de Emotiebox. Maar de Emotiebox, stel u een keer voor en wat houdt die Emotiebox precies in? Oké, wij zijn 2 leerlingen van 7 kinderzorg op de school Level X in Hasselt. En wij zijn nu eigenlijk bezig aan een project, de Emotiebox dan. Wat inhoudt een soort box met een beetje apparaatjes waarop de kleuters van de kleuterklas kunnen aanwijzen hoe ze zich voelen die dag. En om zich een beetje aan te melden in de klas ook, een beetje een soort smart school. Zodat de leerkracht ook meer gaat begrijpen hoe de kleuters zich voelen in de klas. We zenden nu via infrarood, druk op deze middelste drukknop en ik bedien nu smiley linksboven. Ik heb nu een blije smiley gestuurd, dus is linksboven, hier op plek nummer 1, is nu een blije smiley tevoorschijn gekomen. Druk op mijn blauwe knop, nu is er een blauwe smiley tevoorschijn gekomen. Ik kan ook de achtergrondkleur regelen, door op de zijkant te drukken. Nu regel ik de achtergrondkleur naar bijvoorbeeld groen. Hoe doe ik dit nu precies? Ik zend eigenlijk een signaal met het infrarood ledje hier van voor. Die zendt een bepaald commando en een adres. Dat adres gaat bepalen op welke locatie op het grote bord het ledje zal komen. Het commando bepaalt welke smiley precies komt en welke achtergrond die zal krijgen. En zo door met deze parameters te spelen, kunnen wij meerdere smileys op één bord tevoorschijn laten komen. Als bijvoorbeeld één iemand vastloopt, kan de andere op zich helpen. Kan de andere zijn probleem oplossen. En bijvoorbeeld als iedereen een individuele opdracht had gekregen, had je de hulp bijvoorbeeld niet. Dat is voor mij een heel groot voordeel. Wat hebben jullie al gedaan in dit project? We hebben al besproken welke emoties er op de emotiebox zijn, die door de andere leerlingen gemaakt zijn. En daarna moeten we een activiteit organiseren met die kinderen, zodat we dat kunnen uitvoeren of dat wel werkt, of ze dat wel begrijpen. Ja. Wat was de grootste uitdaging tot nu toe in het project? Voor ons eerst de box leren kennen, want we hebben die natuurlijk niet zelf gemaakt, dat hebben de jongens gedaan. Dus we hebben in de klas een beetje aan onze leerkracht gevraagd hoe ziet het eruit en wat kunnen wij er eigenlijk mee doen van activiteiten, want wij wisten eigenlijk bijna niks in het begin. En nu hebben we geleerd dat er ook verschillende kleuren achtergronden op de box staan waar we kunnen mee werken. Met die emoties kunnen we werken en nu moeten we gewoon een leuk spelletje in elkaar steken, een activiteit voor de kleuters die zij ook fijn gaan vinden. Wat voor potentieel zit er nog in? We werken op school met de doos vol gevoelens en zo. Dat is met kaartjes. Als kinderen iets digitaal op knopjes mogen duwen, dat is zeker een extra dimensie die er voor de leerlingen is. Dus we gaan dat zeker mee gebruiken van het benoemen van gevoelens, maar ook het evalueren van hoe vond ik een activiteit, dat zij dan eigenlijk met een emotiebox kunnen aangeven van ik vond het vandaag zus of ik vond het vandaag zo. Persoonlijk ben ik zeer trots op het programmeren. Wij wisten niks van Arduino, we hebben het allemaal met Arduino geprogrammeerd. En het was heel veel opzoekwerk, heel veel info die we nodig hadden om te weten hoe kunnen wij bijvoorbeeld een simpele smiley op het doosje tekenen. Ja, ik zeg niet dat ik goed kan programmeren, maar ik snap de logica er nu wel achter en ja, dat is ook zeker heel handig als je daar iets mee wilt doen. Ik vond het heel fijn, de samenwerking, vooral ook het samenwerken met collega's natuurlijk. Een school met een school is een andere samenwerking dan een school met een bedrijf. Maar ik vond het zeker fijn, ook omdat het voor hun een eerste samenwerking is met Stand Af ook, dat wij eigenlijk als eerste partner met hun in zee mochten gaan. En we kijken wel wat de toekomst biedt.